Het was gisteren echt een superhete dag. Waardoor de vrijwilligers gewoon niet achter elkaar door konden. Dus we zijn tot hier gekomen. En we waren heel blij met de oproep die jullie hebben gedaan om mensen op te roepen om mee te helpen vandaag. En ja, daar is heel mooi op gereageerd. Ja, we moeten al die tekens hier te plak lezen. En nu hebben ze daar allerlei vrijwilligers voor nodig. En dat jij weer via Omroep Friesland. Ik dacht, dan maak ik er ook maar even op taal. Tientallen vrijwilligers komen op de verskate oproepen aan. Voor een soort mensen is het een mooie dijfot. Is ik hem erop? Oh, lekker. Ja, heerlijk. Alsjeblieft. Dank. Ja, het is wel gezellig. Ja, het is de eerste dag dat ik hier ben, maar de sfeer is goed. Ik vind het wel echt een geweldige actie dat het hier loopt. Dus ik denk, nou, ja, waarom eigenlijk net? Ik moet er toch geen te zien. Dan zo. Het gaat echt hartstikke mooi. Echt de mensen die hier aan het werk zijn, de sfeer is gewoon super. Ja, ik kan niet anders zeggen dat wij echt heel erg tevreden zijn met hoe het gaat. Met zoveel man krijgt lezen de tekens in recordtier te plak. Morgen en snij kan elke hier langskomen om het geheel te besjen. We zijn er 4 jaar mee bezig geweest, dus ja, dit is de kers op de taart. Dat is toch, ja, kijk om je heen. Ja, ik kan er gewoon niet bij. Nee.